Jason Oost, we zijn een half jaar onderweg in dit voetbalseizoen. Hoe kijk je terug op het afgelopen half jaar? En dan vooral natuurlijk op het gebied van de jeugdopleiding. Ja, het is een heel mooi half jaar geweest. Waarin met de opleiding best wel in een unieke situatie zitten vanwege de verbouwing op Nieuw Terbregge. Waardoor we zowel met de onderbouw, middenbouw als ook de onder 18 en natuurlijk ook uiteindelijk jong op verschillende complexen trainen en spelen. En ik moet wel zeggen dat als ik zie hoe iedereen dat heeft ingevuld, ook vanuit de kant van de amateurclubs waar we mee samenwerken, Excelsior Maassluis, Excelsior 20, PPSC en ook de hele staf van de jeugdopleiding, dan kan ik daar heel tevreden op terugkijken over hoe we dat, hoe die samenwerking verloopt en hoe we dat hebben ingevuld. Ja, want het is wel echt anders dan we gewend zijn natuurlijk, een hele andere omgeving. Ja. Hoe merk je dat de medewerkers van de jeugdopleiding, maar ook de jeugdspelers, op die andere omgeving reageren? Ja, dus dat is wel heel mooi om te zien dat we van tevoren hebben besproken dat er een aantal praktische uitdagingen liggen. Maar dan zie je ook wel zowel vanuit spelers als vanuit staf hoe goed we ons hebben kunnen aanpassen en hoe snel we dat gedaan hebben. En jij bent er zelf ook een aantal keer geweest dat we daar eigenlijk ook best wel in een hele mooie omgeving onze trainingen en wedstrijden kunnen afwerken. En nogmaals, dat is een groot compliment naar alles en iedereen hoe we dat invulling hebben kunnen geven. Dus daar ben ik heel blij mee. Ja, en ook jouw eerste half jaar als hoofdopleiding bij Sparta. Gelijk zo'n grote uitdaging ook logistiek gezien, organisatorisch gezien. Hoe is dat om op zo'n manier te beginnen? Ja, dat is eigenlijk wel heel erg mooi, omdat je daarin ook weer heel creatief moet zijn. En dan zie je ook dat dat we ondanks die uitdagingen die we ook hebben, dat we heel goed ons hebben kunnen richten op de ontwikkeling van die talenten. En dat eigenlijk heel goed is gegaan. En voor mij als hoofdopleiding ook een hele mooie uitdaging. En gelukkig heb ik een heel goed team onder me zitten waarmee ik heel goed kan samenwerken om alle doelen die we hebben om die te bereiken. En daar zijn we op vele vlakken goed mee onderweg. En we weten uiteindelijk natuurlijk ook dat we een heel mooi vooruitzicht hebben met ons nieuwe complex uiteindelijk. Waar ik laatst nog een kijkje heb genomen en waar ik zie dat het al behoorlijk in de stijger staat. Ja, dat is natuurlijk voor iedereen een super mooi vooruitzicht om naartoe te werken. Ja, je begon erover de ontwikkeling. Hoe is die ontwikkeling voetbaltechnisch gezien van de jeugdopleiding? Hoe staat het ervoor? Nou, ik denk dat we dat gewoon hartstikke goed gaat en dat we ons bij Sparta heel erg richten natuurlijk op de ontwikkeling van het individu, van de talenten, van al onze spelers. En nogmaals, ik zie dat daarin een hele goede ontwikkeling zit vanuit alle leeftijden, van onze onderbouw tot en met de bovenbouw, zoals we dat noemen. Zit daar een hele goede ontwikkeling in hoe we daar mee bezig zijn met onze spelers. Ja, ook een aantal nieuwe gezichten natuurlijk aan het begin van het seizoen. Tim Vinke, ja, trainer van onder 16. Dennis Schenkel, trainer van onder 18. Hoe is die samenwerking tot nu toe bevallen met onder andere deze twee, maar natuurlijk ook Melvin Zaalman bij de onder 10. Allemaal nieuwe trainers. Hoe zijn die ingepast in de organisatie? Nou, dat zegt denk ik ook wel heel veel over Sparta als organisatie en als jeugdopleiding. Dat deze trainers die je nu noemt zich heel snel welkom hebben gevoeld. Door iedereen heel goed zijn geholpen om hun plek te vinden. En dat zegt tegelijkertijd ook over hun. Geeft dat aan hoe positief zij dat hebben opgepakt, omdat zij zich ook heel snel in dat team hebben aangepast en heel snel thuis hebben gevoeld als het ware. Danny en Melvin zijn natuurlijk al bekend met het Sparta DNA, zoals ik het maar zo noem. Ook Tim heeft zich daarin geweldig, eigenlijk vanaf dag 1 heeft hij geweldig werk geleverd en gaat dat eigenlijk heel erg goed. Ja, promotie voor de onder 18 naar de hoogste onder 18 competitie van Nederland. En hetzelfde geldt voor de onder 15 die gepromoveerd zijn. Ja, dat zijn natuurlijk hele sportieve prestaties, hè, buiten de ontwikkeling van de jeugdspelers zelf. Hoe kijk je daar als je hoofdopleiding naar die prestaties? Nou, ik denk dat het voor beide lichtingen een goede stap is om na de winter zich in
dat stapje hoger te ontwikkelen. Zodat ook die spelers daar weer die weerstand krijgen. En voor beide lichtingen is dat denk ik op dit moment ook een goed niveau om zich mee te kunnen meten. Nou, onder 18 heeft dat bovendien ook nog eens gedaan met best wel veel onder 17 spelers. En ik denk dat dat voor beide groepen geldt dat het een mooie stap is om na de winter op dat niveau de wedstrijden te spelen. Zodat de spelers weer beter kunnen worden op een niveautje hoger. Ja, we hebben ook een aantal officieuze debutanten dan gezien natuurlijk. Jesse Bal sprint erbij en natuurlijk ook in het oog. Ook nu opgenomen bij Oranje onder 17 van de trainingsstage. Maakt dat jou trots als eindverantwoordelijke voor de jeugdopleiding? Nou, zeker weten. En ook heel mooi om te zien dat die jongens aankloppen bij het eerste. En dat ze daar tijd hebben gekregen om zichzelf te laten zien. Dus dat geeft ook wel aan dat we met de hele club bezig zijn om stappen vooruit te maken en samen te werken. Om te zorgen dat de spelers vanuit de jeugd die uiteindelijk die stap naar het eerste kunnen maken. Ja, dus dat is natuurlijk wel heel mooi om dat soort stappen te zien van onze spelers richting het eerste elftal. Dus dat geeft een heel goed gevoel aan niet alleen aan mij, maar aan de hele jeugdopleiding. En als laatste puntje had ik nog de onderbouw. Die zien we elke week spelen tegen één jaar oudere leeftijdscategorie van top amateurclubs in de regio. Hoe belangrijk is dat ook dat Sparta daar in de regio zichtbaar is en dat ze spelen tegen oudere leeftijdscategorie? Nou, ik denk dat heel belangrijk is en die shift hebben we als het ware gemaakt. Dat we met onze onderbouwteams meer in de regio zijn gaan spelen. Waar we natuurlijk een hele hoop goede amateurverenigingen in de regio Rotterdam hebben. En dat zijn, ik ben daar ook heel blij mee. Dat zijn hele goede wedstrijden waarin onze spelers zich fantastisch kunnen meten. Met soms inderdaad leeftijden die hoger liggen dan onze eigen teams. Dus dat bevalt heel erg goed. Als we zien hoe we daar in de regio zichtbaar zijn en hoe we die wedstrijden op een hele goede manier kunnen spelen tegen al die mooie verenigingen uit de buurt. Ja, en dan hebben we nog een mooi half jaar voor ons natuurlijk. Wat kunnen we nog verder verwachten van de jeugdopleiding aankomende maanden? Nou, ik denk dat er staat natuurlijk, al eerder genoemd, er staat een belangrijke overgang weer te gebeuren richting het volgend seizoen naar het nieuwe complex. Dus dat zal natuurlijk een belangrijk item zijn wat weer voor de komende zomer ons te wachten staat. Ja, en verder zullen wij, net als dat we het eerste half jaar gedaan hebben, weer keihard blijven werken met z'n allen, met de spelers samen om hen te helpen weer betere spelers te worden. En zullen we daar keihard mee doorgaan. En staat ons denk ik een heel mooie tweede seizoenshelft te wachten. Succes man. Dankjewel.